Terneuzen wil witwassen voorkomen en scherpt regels bedrijven aan. Het is dinsdag 5 januari. Dit is Zeeland Nu. Meer nieuwe bedrijven moeten worden gecontroleerd. Eerste Zeeuwse vaccinatie donderdag al. En schatgravers graven schacht naar bunker. Goedenavond. Om witwaspraktijken en inmenging van criminelen te voorkomen, moeten de regels voor het oprichten van een bedrijf worden aangescherpt. Daar is de gemeenteraad van Terneuzen het unaniem over eens. Tot nu toe golden deze regels alleen voor horecabedrijven. Ondernemers die een vergunning aanvragen voor een nieuw bedrijf kunnen te maken krijgen met de wet Bibop. Hun antecedenten worden dan onder de loep genomen. De gemeente wil voorkomen dat het om criminelen gaat en schakelt het landelijk bureau Bibop in. Die onderzoeken of de nieuwe ondernemer een strafblad heeft en hoe de nieuwe zaak gefinancierd wordt. Dat gebeurt aan de hand van gegevens van de politie, Belastingdienst en het Openbaar Ministerie. Als blijkt dat het allemaal in orde is, kan de vergunning voor de nieuwe zaak worden afgegeven. En aangeschoven is Mark van Dam. Mark, nu wordt de wet Bibop alleen gebruikt voor bijvoorbeeld horecabedrijven. Dat moet worden uitgebreid, maar aan welke bedrijven moet ik dan gaan denken? Kapsalons bijvoorbeeld, belwinkels, massagesalons, maar ook grote vastgoedtransacties. Daar willen ze naar gaan kijken. Ja, maar is Terneuzen dan zo'n criminele stad? Nou, daar hebben we geen cijfers over. Dat is ook niet de directe aanleiding voor het verhaal. Maar Terneuzen is een havenstad. Er is veel leegstand onder winkeliers. Er is een groot platteland wat best leeg is. Dus ja, alle aanleiding om te veronderstellen dat ondermijning op de loer ligt. En ze willen het problemen nu juist voorkomen. Ja, nu is deze motie ingediend door het CDA, gesteund door heel de gemeenteraad. Wat was de aanleiding voor het CDA om met deze motie te komen? Nou, in andere gemeenten was eenzelfde motie geweest. Zijn die wetten ook al aangescherpt, zoals in Tilburg bijvoorbeeld. En het CDA wil graag ondernemers beschermen. Criminelen proberen natuurlijk op allerlei manieren geld te verdienen en activiteiten te ontplooien. Maar we zien steeds meer en ook zeker in de grote steden al langer, maar dat trekt nu ook langzaam deze kant op, dat ze ook bedrijven gebruiken als dekmantel voor witwassen. Wat voor bedrijven moeten dan ook onderzocht worden? Ja, we willen dat het wordt uitgebreid omdat we zien sommige gemeenten benoemen hoogrisicobedrijven. Een plek als Tilburg heeft bijvoorbeeld gezien dat zaken zoals kapperszaken, belwinkels, massagesalons, die zijn gewoon fraudegevoelig. Maak je daarmee dat soort bedrijven niet meteen ook verdacht? We weten allemaal hoe hard die coronacrisis midden- en kleinbedrijf raakt. Ja, er zijn nu plekken waar iemand binnenstapt en die zegt, nou ga ik je een aanbod doen dat je niet kan weigeren. Dus het is ook gewoon bescherming. Als je die Bibop hebt, als je die toets op crimineel geld doet, dan draai je het gewoon meteen de nek om. Dan snij je ze de pas af en dan bescherm je er ook ondernemers mee. Mark, Terneuzen is dus nu om. Hoe zit het met de andere Zeeuwse gemeenten? Er is een organisatie die zich bezighoudt met het bestrijden van ondermijning door criminelen. Die is aan het kijken om de wet Bibop te actualiseren. Kans is groot dat ook andere Zeeuwse gemeenten zich bij dit voorstel aansluiten. En dat er daar dus ook scherper naar gekeken wordt. We gaan het zien. Dankjewel, Mark van Dam. De eerste ziekenhuismedewerkers worden donderdag al ingeënt met het coronavaccin. De Zeeuwse ziekenhuizen krijgen morgen de vaccins binnen en starten daarom de volgende morgen om 8 uur met de eerste prikken. Ziekenhuis ADRZ verwacht dat veel medewerkers een inenting willen. Als ik het aan de teamleiders vraag die daarover gaan, boven de 90% gaat behalen. In totaal komen 500 Zeeuwse ziekenhuismedewerkers in aanmerking voor deze vervroegde inenting. Maar het is de vraag of er meteen voldoende vaccins zijn. Het is wel dat er een enorme krapte is in de hoeveelheid die we met elkaar moeten verdelen. Want er worden in heel Zuidwest-Nederland niet meer dan 4700 vaccins verdeeld. Daarom komen eerst IC-medewerkers aan de beurt en daarna medewerkers van de acute en spoedeisende zorg en mensen van de ambulances. Het ministerie van Volksgezondheid en de Landelijke Huisartsenvereniging gaan Zeeland extra ondersteunen om het huisartsentekort tegen te gaan. En de komende jaren veel nieuwe huisartsen nodig. We zien dat veel huisartsen met pensioen gaan. Veel huisartsen worden opgevolgd door 2 nieuwe huisartsen. De werkdruk in de eerste lijn neemt ook toe, dus er zijn gewoon extra huisartsen nodig. Bovenop de normale vervanging. De extra steun moet vooral gaan naar het aantrekkelijker maken van praktijken en het bundelen van krachten. Het kan zijn dat solistisch werkende huisartsen echt onder één dak gaan zitten en 1 praktijk gaan vormen. Dat is niet per se nodig. Huizen kunnen ook gewoon intensiever samenwerken. Dus losstaande praktijken blijven, maar wel samen de organisatie beter inrichten en op die manier zichzelf ontlasten.
Zwembaden willen steun van het Rijk. Door corona moesten zij al 3 keer de deuren sluiten en hebben veel zwembaden het zwaar. Zo ook het zwembad in Vlissingen. Wij hebben hulp nodig aan alle kanten. Uiteraard willen we het liefst dat allemaal oplossen met heel veel bezoekers die we kunnen ontvangen. Zolang er die niet zijn, ja, begint de financiële nood erg hoog te worden. Dit kunnen we natuurlijk niet eindeloos volhouden. Veel gemeentelijke zwembaden komen niet in aanmerking voor de steunregelingen, omdat zij al subsidie ontvangen van de gemeente. Maar dat dekt niet alle kosten. Zwembaden vielen letterlijk tussen wal en schip. En ik heb begrepen dat er een aanvraag naar de Rijksoverheid is om een steunpakket. Maar of dat er ook komt, is nog even afwachten. In de duinen bij Valkenisse is een 6 meter diepe illegale mijnschacht ontdekt. Een verstoring in het zand, te zien op luchtfoto's, verraadde de aanwezigheid van de schacht. Het gat is vermoedelijk gegraven door schatgravers die op zoek waren naar een ondergrondse bunker. Dit hele gebied is kort na de oorlog eigenlijk heel snel verzand geraakt. Dus alle spulletjes en zo die hier in de omgeving net na de oorlog lagen, die zouden hier nog kunnen liggen. Dus dat lokt natuurlijk schatgravers uit. Hoe professioneel het er misschien ook uitziet, het gat is levensgevaarlijk. Als jij hier met je hondje loopt en je zakt door die plaat heen en je valt naar beneden, dan gaat niemand jou vinden. Dus dat keuren wij natuurlijk de strengste af. En ja, wij doen al moeite aan gemeentes, organisaties om zulke dingen open te graven legaal. En dit zijn mensen die doen het illegaal. Dus ja, dat is niet de weg zoals het hoort. Het waterschap is verantwoordelijk voor het gebied en gaat het gat binnenkort dan ook dichten. Gwendolyn en Jonelly willen taboes doorbreken en maken daarom de podcast Diversity Talk. De eerste Zeeuwse podcast over diversiteit. Wat wij nu doen, dat heb je in de grote steden allemaal en dat heb je in Zeeland niet. Vandaar dat wij zoiets hadden van wij moeten Zeeland een beetje op de kaart gaan zetten. Op een gegeven moment zie je podcast hier, podcast daar, podcast zus, podcast zo. En alleen maar in de Randstad. En er was helemaal niemand in Zeeland die dat nog deed. En we keken elkaar aan en we wisten gewoon van, dit gaan we doen. Ik ben wel blij dat het... Laatst was je bij Funny. In de podcast worden onderwerpen aangehaald als het hebben van psychische problemen, seks of het missen van acceptatie in de samenleving. Het doel is meer openheid en acceptatie in Zeeland. Iedereen heeft altijd iets te zeggen over elkaar. En dat is ook een beetje, dat willen we een beetje, dat we er gewoon over durven te praten. Dat mensen er niet alleen voor staan en dat wij hun een soort van een stem geven. We willen eigenlijk iedereen die bij ons komt een duwtje in de rug geven en laten zien van, hé, jij bent er ook. We zijn allemaal hetzelfde. We hebben alleen een andere huidskleur. Voor de rest van binnen, jouw hart klopt, mijn hart klopt. Alles is hetzelfde. Diversiteit. Gwendolyn en Jonelly gaan in de podcast uit eigen ervaring gesprekken aan met hun tafelgasten. Zelf hebben de meiden in het verleden namelijk ook te maken gehad met gebrek aan acceptatie in Zeeland. Vroeger als kleinkind ben ik wel eens gepest, ja. Ja, vooral dan om mijn huidskleur, om mijn haar. Er zijn hier alle soorten, maten, donkere mensen, lichte mensen, noem maar op. Maar er is altijd een soort van spanning. En die is niet nodig. Luisteraars van de podcast kunnen gespreksonderwerpen over spanningen die zij ervaren aandragen via sociale media. De meiden proberen dan die spanningen en de taboes te doorbreken door erover in gesprek te gaan. Je hoeft er niet mee te zitten, je mag er gewoon over praten. Maar dat gebeurt 9 van de 10 keer niet. Want mensen durven het niet. Ze zijn bang voor afwijzingen of zijn bang voor mensen die er wat over te zeggen hebben. Van ja, dat doe je toch niet en daar ga je toch niet over praten en dan moet je lekker voor jezelf. Ja, nee, zo werkt het leven niet. Niet kijken naar wat mensen van je vinden. Vooral gewoon doen waar jij je goed bij voelt. Als jij ergens mee zit en je durft dat niet te uiten, dan willen wij jou de opportunity geven eigenlijk om daarover te praten met ons. Om de 2 weken komt er een nieuwe podcast van Diversity Talk. Wie de volgende tafelgasten zijn, willen de meiden nog niet verklappen. Het was een natte, bewolkte, grijze en koude toestand vandaag. Kortom, zo'n dag waar je precies niks aan hebt. Morgen wordt het wel ietsjes beter, maar nog steeds koud en bewolkt. Maar ook kans op een beetje zon. Het wordt dan wel weer iets kouder dan vandaag met 3 graden. En donderdag daalt de temperatuur verder en is er zelfs kans op sneeuw. En meer weer straks in het uitgebreidere weerbericht. En verder vanavond kunt u ook nog kijken naar Trots op Zeeland en Regionet met de beste reportages van de regionale omroepen. En tot zover, fijne avond nog.